is zaterdag, ongelooflijk scheidweer en we zijn hier bij een tuincentrum en hier komen dus die kansloze eigen huis- en tuinkijkers, kabouterliefhebbers en van die mensen die de hele dag in de tuin lopen te vroeten. Nou, hier kopen ze dus alle spullen. Hallo allemaal! Hallo! Heb je ook een tuinkabouter? Nee. Zou je een tuinkabouter willen? Nee. Zou je mij in de tuin willen met een hengeltje bij je vijver? Ook niet, ook niet. Zie je me al staan zo met zo'n hengeltje bij je vijver? Ja, ik zie je al staan, maar dat wil ik ook niet. Nee? Nee. Misschien een andere bekende Nederlander in je tuin? Nee, absoluut niet. Lekker rustig. Hallo? Loop je door? Chagrijn. De Jungu, hè? Jammer. Oh, hallo. Mag ik wat vragen? Ja, ik loop even door. Maar waar ga je dan naartoe? Ga je die plant in je tuin zetten? Weet je wat ik altijd heb? Als ik iets koop, dan is het na 2 dagen dood. Kijk, zoiets als dit. Dat heb ik ook wel eens aangeschaft. Kom ik na 2 dagen weggooien. Hallo? Stop je heel even? Nee, jawel joh. Ik wil vragen wat je er allemaal mee gaat doen. Allemaal in de pot en in de tuin zitten. Ja? Ja. Maar je bent een hele echte liefhebber. Ja, dat doet zij allemaal, hoor. Dat doe ik niet. Jij hebt alleen betaald en je doet het wagentje. Juist. Ja? Jullie hebben geen tuinkabouter in de tuin? Nee. Nee, alleen zo'n trol met zijn middelvinger omhoog. Echt waar? Ja. Een trol? Ja. Zal ik eens een keer bij je in de tuin komen staan? Kom maar mee, jongen. Met de hengeltje en mijn broek naar beneden. Is goed. Is leuk, hoor. Is goed. Hij heeft wel plezier, hè? Ik moet gaan. Want ze wil het heel graag in de tuin gaan zetten. Of ze heeft andere plannen met je. Dat kan ook. Nou, ik zie aan uw gezicht dat u door wil lopen, hè? Ja, ik zou vooral niks zeggen. Chagrijnig stuk vreten. Kan ik makkelijk roepen, ik ben veel groter. Hallo. Nou, u bent druk bezig geweest, hè? Nou ja, dat moet nog komen, nou, Bart. En wat is het allemaal? Bedankje van planten. Ja, maar wat gaan we er allemaal mee doen? In de grond zetten, Bart. In de tuin? Ja. Ook nog. En wie is degene die dat gaat doen? Hij. Dus jullie hebben het wel gekocht, maar wie het erin gaat zetten, weten jullie nog niet. Ja, de kinderen misschien. Nee. Zie je dat papa en mama maken ruzie wie het in de tuin moet zetten? Nee, weet wie erin moet zetten? Nou? Oh, ik hoor net toch dat jij moet zijn. Ja. Oké, nou gaan jullie maar lekker in de tuin. We hebben nog wat te doen, Bart. Spelen. Jij hebt geen groene vingers toevallig? Nee, absoluut niet. Absoluut niet. Alles wat ik koop is na 2 dagen dood. Ja, maar dan doe ik het zelf wel. Hond, kat, vissen, alles. Oh. Succes verder. Veel plezier, hè. Dag. Het is goed dat ik geen kinderen heb, want die zijn ook na 2 dagen dood. Dag mevrouw! U hebt uw hele uitkering er weer tegenaan gegooid, zie ik. Nou, daar hoef ik het niet van te hebben. Oh, oké. Okay. Meneer! Wat heeft u gekocht? Mag ik hem eens aaien? Ja, voor mij wel, hoor. Ja? Ja, dat is de Lactiosus stekelossos. Ik denk het wel, ja. Dat heb je wel gelijk. En nog wel 2 ook. Ja, 1 voor mijn vaderdag en 1 voor moederdag. Nee? Ja, dat mag ik niet zeggen, maar die verliezen. Ik denk dat die voor moederdag is, hè? Voor moederdag. Dag meneer. Wat hebt u allemaal voor mooie spullen gekocht? Prachtige spullen, hè? Nou ja, jammer. Hallo? Hallo? Hoe? Hola? Ben aquí? Aquí? Aquí upstairs? Piramagogo. Ja, weet je, ik zou dat ook hebben als ik in zo'n tuincentrum zou gelopen. Zou ik ook zo chagrijnig zijn. Ik denk, ik moet zo gauw... Nou, weet je wat het is? Die mensen willen gewoon niet herkend worden. Die willen voor hun familie gewoon niet laten zien dat ze hier geweest zijn. Zou ik ook hebben. Kijk je wel eens naar eigen huis en tuin? Ja. Ja? Vind je dat wat, dat soort programma's? Jawel. Wel gezellig. Ja, met een zak chips erbij en een wijntje. Ja? Ja. Maar je hebt geen tuinkabouter? Nee. Maar je kijkt nou nooit naar mij. Maar wat zou je er nou van vinden... Als ik gewoon eens de hele dag bij jou in de tuin kwam staan met een hengeltje. Oh, dat zou ik leuk vinden. Met een rode puntmuts op. Ja, dat vind ik leuk. En ik ga daar eens de tuinkabouter uithangen. Ja, nee. Dat zou je wel leuk vinden. Dat zou ik leuk vinden, ja. Dan ga ik de hele dag naar jou kijken. Ja? Ja. En wie zou je nog meer als bekende Nederlander in de tuin willen hebben? Bekende Nederlander? Nou, André Hazes lijkt me wel leuk. André Hazes? Dan mag je er wel een tap bij zetten. Ja, precies.